Het gaat om bewenners en ondernemings die het net op het gemeentelijke riool onsletten binnen. Want nota betellen die groep geen rioolheffing. Dat we doors. Noot de gemeente wil dat ze dochs €50 in het jaar betalen voor de afvier en verwerking van bijgelijks Rijn en groenwetter. Boer Tinus Dijkstra is vernuiveren hoe de brief die te krijgen. De afvoer hier voor de rest van het hiem van het dak, die gaat hier op een sleet. Wij aan de provinciale dik hier. En dat we het afvoer rechtstreeks naar een wetenschap sleeten. En die gaat rechtstreeks naar de Malta. En daar komt de gemeente helemaal net aan te pas. Gewoon bewenners waard in 2004 vregen om zelfs een riool om te lezen. En dat zij nou betalen matten, wilde dan ik net in. We hebben zelf heel veel geïnvesteerd en de gemeente heeft daar in principe niets aan bijgedragen. Dus dan ben je best wel verwonderd dat je dan zo'n aanslag krijgt. En eigenlijk ben ik daarover heel erg teleurgesteld. Ik heb me begrepen dat er betiersing ontstaan is. En dat is enerzijds van die jongen die net aansluiten binnen op een riolering. En die toch nog een deze heffing krijgen onder de noemer van rioolheffing. Nou, dat jouwt betiersing, maar dat had dus te maken met het ooronderdeel werd wij de zwaarigheid voor haar. En ten aanzien van de sletten, het is net, er binnen dus een hele grote gemeentelijke sletten, die dus gewoon door us of in opdracht van us hekkelen worden. En werd, zeg maar, de onwijnders soms net eens weten dat ze van us binnen. Boer Dijkstra is net van doel om hem del te lezen bij de heffing. En anders dan adviseren wij en maken wij bezwier, individueel bezwiert in deze heffing. Dan komen de geruchtelijke stappen. Nou, dat sluiten wij net uit, want onterechte heffing die mij net.